Aan het einde van 2012 zie ik in Warfster wonen met wethouder Jelle Boerema van Kolmelaan. Jelle, 2013 het wordt een zwaar jaar voor Kolmelaan. Hoe probeer je me dat positief te benaderen? Nou, we zijn altijd positief in Kolmelaan, maar inderdaad, hersgelijk. 2013 wordt gewoon een moeilijk jaar. Hè. Je ziet de kabinetsmaatregelen, veel meer taak naar de gemeentes toe. En eigenlijk daar niet bij de financiële middelen, niet bij het personeel. Dus we krijgen het gewoon heel erg moeilijk. Dus afgelopen jaar hebben we nog een soort de kaasschaafmethode, overal een beetje minder. Ja, dat wordt gewoon lastig. We zullen nu als gemeente Kolmelaan moeten gaan zeggen, een soort kentakendiscussie. Wat doe je als gemeente nog wel, wat doe je als gemeente nog niet? Nou, daar gaan we samen met de gemeenteraad goede keuzes in maken. Want we willen gewoon een leefbare gemeente zijn. Een gemeente waar het is prettig om te wonen. We hebben een prachtige gemeente. Nou, en ik weet ook zeker dat we daar in 2013 weer goede maatregelen zullen treffen. Zodat het mooi blijft in Kolmelaan. Maar het wordt inderdaad financieel gezien gewoon een zwaar jaar. Zijn jullie zoveel mogelijk proberen om de burger te ontzien? Ja, dat proberen we zoveel mogelijk, ook in ons sociaal beleid inderdaad. Proberen zoveel mogelijk de lasten eerlijk te verdelen over al onze inwoners. Wat is er positief nog te melden? Nou, er zijn natuurlijk op zich heel veel positieve dingen in Kolmelaan. Als je kijkt, er is natuurlijk overal krimp in Noord-Friesland, maar daar springen we als gemeente Kolmelaan toch nog ja, redelijk positief over uit. Natuurlijk krimpen we ook als gemeente, maar het valt relatief gezien nog mee. We zien ook agenda netwerk Oost, het sociaal en economisch masterplan. Er gebeuren prachtige dingen. Colin Watersportdorp staat volop in de ontwikkeling. Rikkenhuis toerisme. Ik denk dat daar nog heel veel kansen liggen. Heel veel onbenutte kansen ook. Heel veel mogelijkheden. Kolmelaan is in elk geval een provincie of een gemeente met toekomst. Ja, beslist. En wij zien de toekomst ook als gemeente Kolmelaan. In een mooie grote gemeente in Noord-Friesland. Onze gemeenteraad heeft het lef getoond om zich uit te spreken voor een fusie. Dat we 3-4 gemeentes in Noord-Friesland gaan vormen tot 1 grote gemeente. Nou, ik vind het een hele moedige keuze. Wij als college zijn er heel erg blij mee. Want wij zien toekomst in Noord-Friesland met een mooie grote gemeente. Een sterke gemeente, 60.000 inwoners. Waar we gewoon echt toegerust zijn op de taken die voor ons liggen. Jelle Boerema, een hele positieve einde van zijn gesprek. En ik wens je hem heel veel succes. Ja, ik wens jullie ook heel veel succes. Ik wil jullie omroep ook bedanken voor alle aandacht afgelopen jaar. Is niet alleen belangrijk voor jullie als omroep, maar voor ons als gemeente is ook heel erg belangrijk. Want we staan door jullie ook altijd weer positief in beeld. Nou, dat is geweldig. En dat is een streekomroep, heel belangrijk voor onze gemeente.